Joost vroeg zich af of ik me eens wilde gaan verdiepen in de wereld van lubricants, oftewel smeermiddelen. Dus ik dacht, ik ga even langs bij Matrix Specialty Lubricants. Ze zitten in maar liefst 45 landen en mag zich dus wel een zeer grote speler op deze markt noemen. Het juiste smeermiddel voor de juiste applicatie, dat is jullie motto. Klopt, daar hebben we eigenlijk het hele bedrijf omheen gebouwd. En in principe klinkt dat heel makkelijk, want er zijn natuurlijk heel veel bedrijven die smeermiddelen gebruiken in hun machinerieën. Maar wat je ziet is dat historisch gezien vaak producten gebruikt worden die eigenlijk niet meer van deze tijd zijn. Of vanuit een manual gebruikt worden of geadviseerd zijn. En wij kijken heel erg naar de applicatie en van wat moet er dan gebeuren om te zorgen dat dat beter gaat. Oh, dus er komt ook heel veel onderzoek bij kijken. Ja, precies. Want je ontwikkelt dus totaal nieuwe producten als ik het goed Ja, nou begrijp. het is niet zo dat we nieuwe chemie gebruiken, maar we kijken heel erg naar wat is er beschikbaar aan chemie in eigenlijk wereldwijd. En hoe kunnen we dat toepassen voor in de juiste applicatie. Je hebt 16 jaar ervaring bij oliemaatschappijen. Ja, klopt. En toen dacht je, er is iets mis met deze markt wat ik beter kan. Ja, Toch? wat ik zag was dat bij die grote oliemaatschappijen, om ze zo maar even te noemen, dat er een enorme verschuiving plaatsvond van naar hun core business. En hun core business is niet die problemen oplossen waar ik het zojuist over had. Dat is voor zo'n grote maatschappij is dat problematisch, kost veel geld, moeten mensen de juiste kennis voor hebben, terwijl zij juist in volume willen denken. Maar je bent nu 13 jaar verder en je zit al in 45 landen. Klopt. Wat is jouw geheim? Ja, dat is gewoon heel hard werken. Ja. Heel veel de wereld over reizen, maar met mij natuurlijk een heel team dat ervoor zorgt dat de juiste producten op de juiste plek terechtkomen. Maar het is echt gewoon op pad. Het is zoeken naar mogelijke oplossingen. Maar dat betekent wel dat je eerst de problemen voor iemand moet identificeren. En waar zoek je dan naar mogelijke oplossingen? Hoe moet ik dat voor me zien? Ja, wat je ziet is dat natuurlijk, dat heeft ook met ervaring te maken. Ja. Op een gegeven moment weet je van, nou, als ik dat product daar inzet, dan kunnen we dat probleem oplossen. Nou, met die case gaan we dan naar verschillende bedrijven toe, die weer in verschillende landen zitten, om te laten zien dat we dat op een betere manier kunnen doen. En waar hoop je over 10 jaar te zijn? Over 10 jaar denk ik dat we nog een keer 4, 5 zo groot zijn zoals we nu zijn. Wauw, dat is niet niks. En je hebt hier allemaal producten staan. Ja. Kun je me eens wat meer vertellen over dit product, de Clean E-spray? Nou, dit is een product wat in de voedselindustrie ingezet kan worden. Kijk, de voedselindustrie, daar heb je te maken met smeermiddelen en met reinigers, want dit is toevallig een reiniger. Jij en ik willen niet ziek worden van vlees of chocola of brood. Dus we moeten ervoor zorgen dat daar geen giftige componenten in de productie terechtkomen. Al deze producten dragen daaraan bij. Dus mochten die toch bij toeval of per ongeluk in het productieproces terechtkomen, dan wordt niemand daar ziek van. En wat me ook opviel, hè? Je zou denken het is een beetje een mannenwereld, maar ik liep hier naar binnen en er zijn heel veel vrouwen aan het werk. Ja, klopt. Dat zou je niet denken. Nee, maar ik denk dat wij een beetje vreemde eendentijd zijn als het daarom gaat. Ja. Want het is inderdaad een mannenwereld, maar het is ook een hele conventionele wereld. En wij proberen dat juist te doorbreken door betere producten en andere producten en door vanuit de probleemoplossing te werk te gaan. Maar ook door een ander type persoon in te zetten die met een wat meer open mind zeg maar, naar de markt kijkt. En als je nou een tip of advies mag geven aan iemand die een passie heeft voor de chemie of petrochemie, wat zou dat dan zijn? Want je zou denken dat er niet zoveel functies zijn binnen deze branche. Tenminste, dat denk ik. Als ik dan denk aan een oliemaatschappij, dan denk je, ja, wat valt er allemaal te doen? Maar als ik jou zo hoor, dan is het wel heel veel. Het is natuurlijk heel sterk afhankelijk wat je wil als zo'n persoon. Ja. Kijk, je kunt in een laboratorium werken, maar ik denk dat dat alleen heel erg saai is. Maar goed, er zullen natuurlijk mensen zijn die dat fantastisch vinden. Ja. Ik vind juist de dynamiek tussen de markt, de vraag, het probleem oplossen en dan vervolgens de chemie daarachter. Ik denk dat daar zoveel facetten om de hoek komen kijken, dat maakt het spannend en leuk voor iemand die in deze industrie wil werken.